Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe video van Plant Yes. In deze video stek ik deze plant, de Tradescantia of vaderplant. En ik laat ook zien hoe je hem bewortelt. Vind je deze video nou leuk? Doe dan een duimpje omhoog en abonneer je op dit kanaal. Begin met het knippen van stukjes stengel van ongeveer 10 cm lang. Knip het liefst midden tussen twee groeipunten. Deze groeipunten zitten bij het punt waar het blad vastzit aan het steeltje. De soorten die ik hier stek zijn de Tradescantia fluminensis en de Tradescantia zebrina. Deze plant kan je bewortelen in water of gelijk in de aarde. Haal hiervoor de onderste blaadjes van de geknipte takjes af. Op deze plekken kunnen namelijk nieuwe wortels worden gevormd. Zet de stekjes op een zonnige plek en zorg ervoor dat ze voldoende water krijgen. 3 weken later zijn de plantjes beworteld. Til ze voorzichtig op om te zien of ze beworteld zijn. De stekjes in het water hebben enorme wortels gekregen. Verpot deze in potjes met een luchtige potgrondmix. Bedankt voor het kijken van deze video over het stekken van de Tradescantia. Vond je deze video nou leuk? Doe dan een duimpje omhoog en abonneer je op dit kanaal. Neem een kijkje rond en begin met het groeien van je kennis. Doei!